Fijn paard. Impuls 7, een totaalscore van 80,5. Houden. En in de galop zie je dat ook, dat hij nog wat moeite houdt met die. Intact. Zou daarin nog wel wat ruimer mogen. Maar in de draf houdt ze zich echt nog te veel vast. Draf 6, galop 6, houding en balans 6,5, souplesse 6, schakelen 6, impuls 6,5, maakt de totaalscore van 69,5. We gaan door met nummer 4, Rikst van. Door met nummer 5, Anne, met Lisa Bergsma. Lisa, als je zover bent, mag je beginnen. Succes. XC binnenkom, arbeidskracht. C, linkerhand. C, linkerhand.
galop. MC galop. Eén grote volte, enkele sprongen middengalop. Eén grote volte, enkele sprongen middengalop. KA draf. KA draf. F1 hand veranderen, 1 grote volte hals trekken. F1 hand veranderen, 1 grote volte hals trekken. Vleugels op maat. CM galop. 1H vleugels op maat. CM galop. Geen grote volte enkelsprongen middengalop. Stap. KAF hals trekken. KAF hals trekken. F vleugels op maat. FGX wenden. FGX wenden, tussen X en G half houden en voeten. We hebben gekeken naar nummer 5, Anne, met Lisa. Netjes voorgesteld, Lisa. Een paard wat wel correct loopt, maar wat meer lichaamsgebruik zou mogen tonen.
en het achterbeen meer tot dragen zou mogen brengen. De stap blijft wat afgepast en wat kort en houdt in moeilijk ritme. En de draf zou ook meer buiging in het spronggewricht mogen houden en ook meer dragen. En de galop ook hetzelfde, meer zou die mogen dragen en meer ondertreden. De volgende cijfers, stap 6, draf 6,5, galop 6,5, houding en balans 6,5, souplesse 6,5, schakelen 6, impuls 6,5, maakt de totaalscore van 70 punten. We gaan door met nummer 6, Amke Kasteelse Hof, met Wendy Hulsink. Als je zover bent, Wendy, mag je beginnen. Succes.
Steelse Hof. De stap heeft wel voldoende ruimte, maar mag iets resoluter doortreden. De draf heeft wel een goed achterbeengebruik, alleen heeft af en toe de neiging wat te diep te gaan. En heeft ook duidelijk moeite met de regelmaat in de verruimingen. De galop heeft voldoende sprong en is rechtsom duidelijk beter in balans en bergop. We hebben de volgende cijfers: stap 6,5, draf 7, galop 7,5, houding en balans 7, souplesse 7, schakelen 6,5, impuls 7,5, maakt een totaalscore van 77 punten. We gaan door met nummer 7, Doortje van de Kilsdonk, met Meerte Pijper. Meerte, als je zover bent, mag je beginnen. Succes!
hebben gekeken naar Doortje van de Keelsdonk. Een paard wat zich toch wel vaak vasthoudt nog in de bovenlijn, mist daardoor vaak toch lichaamsgebruik. De stap is wel heeft voldoende tact en regelmaat en blijft hierin wel vlijtig. In de draf mist dus vaak ruggebruik en mist dan dus ook inderdaad de lossigheid. En in de draf zien we datzelfde en is dan ook dus te weinig bergop. We hebben de volgende cijfers: stap 6,5, draf 6, galop 6, houding en balans 6, souplesse 6, schakelen 6, impuls 6,5, maakt een totaalscore van 67,5. We gaan door met nummer 8, Emma van Marijke, met Natasja Tillema Rasmussen. Als je klaar bent mag je beginnen. Succes.
hebben gekeken naar nummer 8, Emma van Marijke. Een paard wat wel veel techniek toont, maar mist toch vaak nog de nagevelijkheid en doet nog erg groen aan. Moet hierin nog wel gehoorzamer worden. In de stap mist hij ruimte en zou meer door mogen treden. De draf heeft dus veel techniek en heeft een mooi actief achterbeen. De galop laat datzelfde zien en mist hier nog wel wat de balans en de nagevelijkheid ook weer. We hebben de volgende cijfers. De stap een 6, draf een 8, galop een 7, houding in balans 7, souplesse 7, schakelen 6,5 en impuls 7,5 maakt een totaalscore van 77 punten. We gaan door met de menproef met nummer... Oh, we hebben eerst een pauze. Welke is er niet? We gaan om 10 uur.
We hebben gekeken naar nummer 11, Wiepje, met Jelmer Chardon. Paard wat zich goed laat bewerken. Zou in de draf laat hij zich fijn bewerken en beweegt hij los door het lijf. Mooie houding. De stap is ook correct en heeft voldoende tact en regelmaat, maar zou iets meer mogen doortreden en iets ruimer mogen worden. De galop mist wat lossigheid en dat kun je ook zien aan beide kanten. Dan blijft hij nog zich wat vast in zijn lijf houden. We hebben de volgende cijfers. Stap 7, draf 8, galop 6,5, houding in balans 7, souplesse 7, schakelen 6,5, impuls 7, maakt de totaalscore van 77,5. We gaan door met nummer 9, Amalia van de Heemstede. Dus als je straks zover bent, dan zien we je weer terug.
We hebben gekeken naar nummer 9, Amalia van de Heemstede. Een paard met veel beweging, veel techniek in de benen. Wat we wel even als opmerking willen bijzetten, dat hij wel wat meer halslengte steeds mag tonen. Hij blijft steeds wel wat kort in de hals. Wat je ook vooral in die stap weer terugziet, dan zou hij wat meer mogen uitschuiven. Dat komt de stap alleen maar ten goede. De draf toont echt veel lossigheid, mooi bergop. En dat zien we ook in die galop weer terug. Galoppeert met veel gemak. We hebben de volgende cijfers. Stap 7, draf 8, galop 8, houding en balans 7,5. Souplesse 8, schakelen 8, impulsen 8, totaalscore van 85 punten.